Ah, goeie. We zijn van Omroep Friesland van het programma Hey. Snap ik. En de vraag is altijd, wat hing er op jou boven de bank? Een schilderij. Wou we niet even zien? Ja, tuurlijk wel. Wat Gewoon ben, ik ging door de band en dus weer in. Oh, Nou, daar zit hij. De schilderij. Daar zit het schilderij. juist. Jij het huis aardig vol Ja, inderdaad. klopt. Ik ben een oorlog bezig, dus ik ben ik al aan het werk, dus klaar. En, want je bent wat een verzamelaar? Nee, totaal niet. Ik ben Oh. echt bezig van dingen voor te doen in die zin, dus don't bot. Maar je bent je mooie man. Ja, Heb je dan altijd bij je man wennen? ja. Je hele leven eigenlijk? Ja. Ja, ik word eruit. Ja goed, ik ben top in mijn neus blozen. Dus ik blow op je neus. Ben je wel eens wat zie ik nou een vrouw erbij of iets in die geest, een partner? Ik ben altijd wel ziek, maar goed, dat is altijd met wel wat treffen. Hè? Ik zeg, ik ben ouderwets, je moet het treffen, klaar. Maar je houdt eigen dus wel liepen. Tuurlijk, altijd. Dus altijd eer en altijd je me hoort. Dus je weet wat er dan gebeurt, hè? Je Oh. weet maar nooit. Dus, Nee, precies. Dus, Dus die kan zich melden. die kan je melden, ja. Nou, hierbij nog erop. Misschien moet het wat een oprommelig type wezen. Of juist net, of wat denkst? Nou, er mag wel wat dingen zitten, ja, jawel, in die zin, jawel. Ja, wat voor vrouw, wat vies leuk? Wat vies, Ja, het is wel heel breed, hè? Het is Ja. wel heel breed, dus dat klopt. wat krijg je een klik een beetje. Ja, dat bedoel ik.